professor Snuip stoot van de beste boot. Hey, de maai die snor snut, wat vindt er nou weer uit? Pieter Patat ziel voor de professor het paardje matje om er een gat in zit, waar de professor invallen is. Maar dan, midden in de nacht, ziel de professor maar zijn zere poortje er zelfs mee ondergong. Hij zucht naar de bulten zongen en naar het rietje stien. Pieter had al een mooi eindje dien. Het werd een kreeg spaatje, dat zit er wel. De stien lezen heel mooi. Alle gelijke heeg. De professor gaat plat op een knienenstut in het zongen zitten. Oeh, mijn pootje doet nog wel wat zeer. Hij neemt de stien. Wat is die zwier? Een mooie rede steen. Ja, daar kan ik wel wat van bouwen. Een morre of een hoes. Nee, een grote dik voor het wetter. Of misschien wel een hege toer. De professor neemt nog een stien. En nog een. Hij laat ze in het zongen daar. Ja, mooi. Het lampje staat naast hem. Ik weet al wat. Ik maak een toer. Een hele hege toer. Er ben al mijn steen genoeg. Ja, dat doe ik. De professor gaat aan het werk. Eerst is de toer leeg. Hij bouwt maar terug. Na een skofke is er al zo heeg als de professor. Hij kan er haast net mee bij. Hij moet zuiver op het jen staan. En dat valt net daar, maar zijn zeer poortje. Nee. Nog 1 rietje stien en dan is de toer heeg genoeg. Ik weet al wat. Ik strui een heel licht beetje uitvinderspoeier over die toer. Dan wordt er nog volle heger. Ja, professor. Een heel licht beetje. Hè? Even zien, nou, daar gaat het dan. Oh, ja, dat is wat te volle. Had het nou maar net misgeet. De toer wordt heger en heger. Hij groeit maar terug. Net de hut. Hij is haast al zo heeg als de beste boot. Zo ken het wel. Maar het jouwt niet. De toer groeit maar terug. Hij wiebelt gevaarlijk heen en weer. Een paar stien vallen al in het zongen. Haast op een knieënhollen van de professor. Hey, Utjen. Pieter Patat zit oranje. Hij jet wat moet door. Zonder de dieven wees om zijn stien te stellen. Maar dat mag net. Hij draaft naar boetenta en dan... zit er een toer. Een hele hege toer. Een toer van stien. Van zien mooie stien. Hoe komt die hege toer daar? Wist u dat, Pieter? Pas op. Dan valt de toer om. Ik ga wat uitwinnerspoei gebruikt. Maar een beetje te volle, Pietertje. Nou is de toer wat te heeg wordt. Oh, meidje, dat ding liedje, professor en gauw. Toen nou, toch nog wat. Ik weet net wat ik dwaan had, Pieter. Dat steeds net die minuut winnerspoeg. De toer begint nog meer te wiebelen. Heen en weer. Pieter doekt als een snoek achter de bultenzon. Maar de professor is te let. De toer valt maar een ploffingel kwijt. Het rijnstien. Ze vallen op het dak van de beste boot en plop in de veert. Het wetter spat alle kanten uit. En ze vallen echt op het professor. Nou is de professor heel plat. Professor, binnen jou er nog? Pieter schudt neer. De professor is voort. Alleen een bultje stien staat er nog. Zou de professor die wezen? Hij maakt gauw help, Helje. Maar wat is dat? De bulten stien beweegt. Er komt een lietspuntje uit. Een paar stien vallen in het zongen. Pieter draaft naar de bulten stien. En dan komt een ding uit de stienbulten waai. Een ding, maar alle je kleuren. Het lijkt het wel een paraplu. De paraplu van de professor. En onder die paraplu zit een poortje.
het kniepootje van de professor. En om dat kniepootje zit de professor zelfs. Steen nou net zo stom te zien, Pieter. Help mij, ik zit je vast tussen de steen. Nou maak ik nog pijn in de hol. Komt er nou echt wat van of net? Professor, binnen je net heel onder plot en die? Plat en die, hè? Nee, hè, ik hier de paraplu omheen. Nou, look me er nou maar even uit. Ik kan net meer op mijn zere pootjes staan. De paraplu is een beetje stik en ik heb geen kruk meer. Hastig helpt Pieter de professor uit de steenwaai. Maar hoe krijgt er hem in de bistenboord? Pieter zit omheen. Hé, daar zit de krode. Die kinderen mooi broeken. Even later zit de professor in de kroren. De orenbisten ben ik al wekker. Ze binnen slap van luid als ze de professor in de kroren zeggen. Gauw brengt Pieter hem op bed. Nee. Net van bed ook komen, professor. Nee. Zo, eerst maak ik het hele paardje kleer. Ja, het is een grote bindeboeten door. En de stin die lezen overal. Pieter gaat gauw aan het werk. Sliep ik inderdags net meer. Pas als het hele paadje kleer is, maar de professor komen om het te bezien. Maar het uitvinderspoeier mat in de kast blijven. Pieter wil geen grappen meer, maar zijn paadje. Nee, geen grappen meer.